Meer dan de helft van de wereldbevolking leeft in de stad. En dat percentage neemt alleen nog maar toe. Het proces van die groei noemen we verstedelijking. De verstedelijkingsgraad is in veel westerse landen hoger dan in ontwikkelingslanden. In Nederland woont 90% in een stad. Maar in ontwikkelingslanden ligt het verstedelijkingstempo, de snelheid waarmee de stedelijke bevolking toeneemt, veel hoger. Een kanttekening bij al deze gegevens: het verschilt per land nogal wat er onder een stad wordt verstaan. Hoe komt het dat juist in ontwikkelingslanden de bevolking van de steden zo toeneemt? Dat heeft drie oorzaken. Allereerst de trek van platteland naar stad. De stad belooft een betere toekomst aan arme plattelanders, maar kan die reputatie vaak niet waarmaken, met een grote informele sector en krottenwijken tot gevolg. Daarnaast uitbreiding van de stad. Kleine plaatsen om de stad heen worden opgeslokt. En als derde, natuurlijke bevolkingsgroei. Vooral jongeren trekken naar de stad en stichten er gezinnen met snelle bevolkingsgroei tot gevolg. Vanaf 1960 kent het Westen suburbanisatie, de trek van vooral gezinnen de stad uit, naar het platteland, om de stad heen. Toegenomen welvaart, een goede infrastructuur en grotere mobiliteit maken dat mogelijk. En tegelijk verlaten ook bedrijven steeds vaker de drukke stad, met de daarbij horende werkgelegenheid. Migranten en jongeren, zoals studenten, laten de westerse steden, na een periode van suburbanisatie, sinds 2010 weer groeien. En vooral drukke tweeverdieners zitten graag in de stad, met al haar voorzieningen. In veel voormalige kolonies trekken migranten naar de grootste steden. Deze groeien uit tot megasteden, met meer dan 10 miljoen inwoners. De snelst groeiende steden zijn in de wereld te vinden in Afrika en Azië. Een voorbeeld is bijvoorbeeld de Chinese stad Shenzhen, dat in ruim 40 jaar groeide van 30.000 inwoners naar ruim 12,5 miljoen nu. Wereldsteden als New York en Londen vormen op wereldniveau knooppunten op economisch, cultureel en politiek gebied. Steden in de periferie en de semi-periferie nemen steeds belangrijkere posities in dat wereldwijde netwerk.